Hallo, ik ben Ilona en in deze video wil ik eigenlijk gewoon even terugkijken op gisteravond. Het is natuurlijk best veel besproken. Dit was allemaal te verwachten, eigenlijk ook allemaal voorspeld en het is ook gelekt. Maar goed, de wakkeren onder ons die zagen dit natuurlijk van mijlenver al aankomen. Wat dat betreft zijn we echt helderziende gewoon. We weten precies welke kant ze op gaan en waar ze heen gaan. Wat dat betreft, daar heb je niet eens kaarten voor nodig. Dat is eigenlijk gewoon je verstand gebruiken in dit geval. Wat dat betreft, ja, denk ik dat we nu ook wel op een punt zijn dat mensen echt moeten gaan realiseren dat we in een oorlog zitten. Een spirituele oorlog. Ik snap de moedeloosheid, ik snap dat mensen nu moe worden, dat er toch mensen iets hebben van, nou, misschien moet ik het dan toch nog halen. Denk even heel goed na wat je gaat doen. Ten eerste zeg je dus ja tegen het systeem. Nou, als je eenmaal meegaat met dat systeem, dan gaan ze het allemaal alleen maar verder voeren hoor. Dit stopt niet. Dus je gaat dan op een trein, in een trein en er is geen, je kan niet meer eruit stappen, bij wijze van spreken. Dat wordt alleen maar moeizamer en dan heb je al van alles binnengekregen. Waar je gewoon geen idee hebt wat voor effect het heeft. Dus ga überhaupt niet eens in die trein stappen. Dat moet je eigenlijk gewoon niet doen. Maar denk er gewoon heel goed over na. Want je zet heel veel op het spel. En er zijn heel veel dingen die je nu ook kan doen. Ik snap dat mensen naar de sportschool willen om even alle spanning en stress eruit te gooien. Maar dat kan je thuis ook doen. Dat kan je ook buiten doen. Er zijn vele manieren om goed met jezelf om te gaan. Ook met werkgevers, dat willen ze natuurlijk ook gaan regelen. Maar zoals ik al zeg, regelen. Het zijn regels. Je hebt wetten. Er zijn kanalen in de alternatieve media genoeg die dat helemaal uitleggen wat je dan kan doen en welke stappen je kan zetten. Ga daar dan ook naar op zoek. Ga dan niet zomaar, ja, nu moet ik dus, want ja, mijn werkgever zegt het en anders dan word ik ontslagen en dan heb ik geen baan meer. Ik snap het helemaal. Ik snap die angst. Kijk ook even naar die angst. Want dat is dus iets ook in jezelf, dat je het gevoel hebt dat er dus geen vangnet is. Dat je dus eigenlijk ook geen vertrouwen hebt. Dus ga ook naar die angst kijken. Want dat is ook heel belangrijk, want daardoor manifesteer je ook dingen. Dus kijk even wat er omhoog komt, welke angsten er omhoog komt. Ben je bang je huis kwijt te raken? Ben je bang, waar zit dat? Kijk ook naar die angst. Want dat houdt je dus ook in die greep, want daar manipuleren ze je dus mee. Dat is wat ze nu aan het doen zijn. Ze zijn je nu aan het manipuleren. Zo van ja, je kan dus je baan kwijtraken. Is dat zo? Want juridisch gezien kan dat helemaal niet. Het is dus belangrijk dat je weet wat je rechten zijn. Dat je dus niet zomaar meegaat, want ja, de werkgever zegt het, of ze worden vervelend, of ze gaan. Nou, dan kun je andere stappen gaan zetten. Maar ga wel voor jezelf staan. Dit gaat om jouw ziel, om jouw gezondheid. Dit is niet zomaar iets dat je er zo meteen nog even uit kan halen. Als het erin zit, zit het erin. Krijg je het er niet meer uit. Je kan dan dingen wel onder gaan ondersteunen, maar wat voor effect het uiteindelijk heeft en hoe je daaruit komt, dat weet ik niet. Daar is gewoon geen garantie op. Dus ga dat risico gewoon niet eens lopen en lees je in. Ga echt even aan de slag. Dit is het grote ontwaken. Dit is om in onze kracht te gaan staan. Hoe kan je nou in je kracht gaan staan als je al bij dit soort dingen als iets hebt van, oh ja, nee, nou, dit wordt hem niet meer hoor. Ik moet maar gewoon meegaan, want anders kan ik dit niet meer doen. Anders kan ik dat niet meer doen. Je ziet bijvoorbeeld ook in Amerika, volgens mij in New York, zijn er 26 brandweerkazernes. Hebben ze gewoon stopgezet, ziek gemeld allemaal. Dat zouden we eigenlijk ook veel meer hier in Nederland moeten hebben. Dat je met mensen samen zegt, nee hoor, dan melden we ons ziek. Of we doen er gewoon niet aan mee. Of we gaan staken. Of we gaan dat soort dingen doen. Dat je ook echt laat zien, dit pikken we niet meer. Dus het is heel belangrijk dat je nu echt in je kracht gaat staan. We kunnen nu niet meer net doen of er niks aan de hand is. Dit gaat ook over ons. Dit gaat dus niet alleen maar over dat er wat poppetjes weggehaald moeten worden en negatieve invloeden en corruptie. Daar gaat het ook om, maar het gaat vele malen dieper. Dit gaat over een spirituele oorlog waarin het gaat om jouw ziel. Het gaat om de kinderen die gered moeten worden, waar ze ook mee bezig zijn, maar waar wij ook de waarheid onder ogen moeten komen. Dat moet eruit, die waarheid moet eruit. We moeten nu gaan staan voor onszelf, voor de kinderen, voor onze ziel, voor de spirituele energie in deze, waar wij in leven.
Als we nu niet gaan staan voor onszelf, ja, dan hebben we toch over een tijdje een heel groot probleem. Dan ligt er natuurlijk ook nog aan in welke tijdlijn je dan uiteindelijk belandt. Dus ga in je kracht staan. Laat niet alles maar over je heen komen. Voel je angsten. Ben je bang dat je alles kwijt kan raken? Ga dan in die angst. Waar zit dat allemaal? Want het gaat erom dat je uiteindelijk die connectie met God weer voelt. Als jij die connectie met God hebt en met je ziel hebt, dan weet je gewoon dat alles goed komt. Dat is het hem juist. Ga naar die intuïtie, want dan voel je, oh, dit komt wel goed. Dit gaat echt goed komen. Ik heb aan de ene kant word ik natuurlijk ook overweldigd door alle energieën. We hebben natuurlijk weer een nieuwe maan, wat ik al aangegeven heb, met Schorpioen. Dus er zijn heftige, intense energieën. Maar ergens voel ik gewoon, dit komt goed. Er zit bij mij een soort, ja, ik kan het ook niet uitleggen. Het is gewoon een gevoel in mij van, ja, we gaan echt de goede kant op. Ik zie dit ook eigenlijk meer als, nou ja, paniekvoetbal, wat ik vaak noem. Ze zijn nu maar bezig om het maar onder druk te zetten, want ze hebben gewoon niets meer. Ik zie het eigenlijk meer als een afbrokkeling van hun macht. Ik zie dit echt van, nou, dit zijn de laatste trekken. Nou, laat ze dat lekker doen. Ik doe er niet aan mee. Ik weiger hier gewoon aan mee te doen. Dit is niet wat ik wil. Zo wil ik helemaal niet leven. Dus ik raad echt iedereen aan om nu echt in zijn of haar kracht te gaan staan. Hoe moeilijk ook. Maar heb vertrouwen. Het licht heeft gewonnen. Voel dat ook en ervaar dat ook. Zodat je niet elke keer maar heen en weer geslingerd wordt door al die manipulaties die ze uitvoeren. Want ze hakken in op jouw angst. Ze hakken in eigenlijk ook op proberen je te irriteren. Ze proberen ook woede te creëren. Dat is ook een lage vibratie. Aan de ene kant is er niets mis met gerechtvaardigde woede. Maar dat moet je niet vanzelf van binnen gaan opvreten. Een gerechtvaardigde woede is gewoon dat jij je grenzen neerzet. Zo van, nou, dit is mijn grens. Hier ga ik niet overheen. Ik weiger hier gewoon aan mee te doen. En daar hoef je voor de rest dan ook niet meer over te gaan. Van allerlei dingen. Gewoon acties ondernemen voor jou waar jij voor staat. Voor jouw grenzen. Dat is het allerbelangrijkste. En dan zie je wel waar de ander mee komt. Dan sta je heel sterk. Want je voelt gewoon, ja, dit ben ik, dit is mijn kracht, dit is mijn energie. Ik sta hiervoor. Dat is heel belangrijk. En dat is heel anders dan volledig woedend te worden en de hele tijd gaan klagen over wat ze allemaal wel niet doen en hoe durven ze en hoe komen ze mee weg. Dat is nutteloze energie. Dat is nutteloze energie die je alleen maar verder wegtrekt. Echt gerechtvaardige, krachtige woede is gewoon, hier sta ik en dit ga ik ervoor doen. Niet meer over klagen, zeuren of wat dan ook. Of in een of andere manier gaan zwelgen. Nee, hier sta je. Dit is het. Dit is mijn grens. En daar gaat gewoon niemand over. Als je dat doet, echt vanuit de kracht van binnenuit. Dan sta je als een huis. Nou, ik ga even kijken hoe de energie nu in Nederland is. Even kijken. Oh, nou. Ondersteboven. Alles staat op zijn kop. Nou goed, dit is de ridder van bokalen. Dat zal dan ook niet voor niets zijn. Dit is de paasje van bokalen of paasje van bekers. In weer een bekerskaart, bekers 2 in het verleden. Dat is wel heel interessant. De geliefde, onderop de invloed. En dit is bekers 10. Nou, dit is echt ongelooflijk. Ik heb hier dus 4 bekerskaarten en de geliefde gaat ook over voelen. Dus alles staat nu even op zijn kop. Het gevoelsleven van Nederland staat nu op zijn kop. Dit zijn allemaal bekerskaarten. Bekers en kelken staan voor het element water. Staat voor verbinding, voor gevoel, voor goed voelen. Voor je bij je intuïtie kunnen komen, bij je gevoel goed kunnen uiten. Dit is dus eigenlijk, alles staat omgekeerd. Als dit rechtop staat, is dit dus een kans om tot nieuwe verbinding te komen. Dat is zelfs de ridder als de paasje staan eigenlijk voor kansen die worden aangeboden. Dus dit is een kans voor Nederland om in onze kracht te gaan staan. Voor de bevolking om een keuze te gaan maken vanuit het hart. Vanuit de verbinding van het hart. Het staat nu nog even op zijn kop, maar dat is een keuze die Nederland nu mag maken. En die we eigenlijk allemaal, ieder van ons mogen maken. Dat we vanuit onze verbinding gaan leven. Vanuit wat goed voor ons voelt. Vanuit die connectie met het hogere, met onze hogere ziel, met God, met het bewustzijn. En dat we zo gaan leven en dat we gewoon niet accepteren op een andere manier te leven. Dit gaat over heling. Deze lag natuurlijk ook op zijn kop in het verleden. Dit is een kaart van heling, van uitwisselen, van verbinding maken. Ja, het zijn allemaal
kaarten van verbinding maken. Dit is het gevoelsleven op zijn kop. Voor de toekomst is het dus heel belangrijk dat wij een keuze gaan maken. Echte verbinding, samen gaan staan, ons samen verbinden met elkaar, want dan staan we sterk. Sowieso als we sterk in onszelf gaan en ons verbinden met onze ziel en met God en met het bewustzijn, dan staan we sterk, sowieso. Licht heeft gewonnen. Dus dat betreft, dat is het allerbelangrijkste. En als jij in je kracht gaat staan, als we dat allemaal ieder voor ons gaan doen, in kracht, connectie met God, met onze ziel, dan kunnen we met iedereen verbinden en dan maken we zo'n krachtig energieveld. Daar zijn we nu al mee bezig. De mensen die wakker zijn, de mensen die vol liefde in hunzelf blijven staan, die connectie juist elke keer weer aan het herstellen zijn en voelen. We zijn allemaal bezig om deze wereld en deze, naar 5D te gaan, om een hele nieuwe wereld te creëren. Daar zijn we mee bezig. Maar zoals ik al zag, alles ligt even op zijn kop in Nederland. En het is nu aan ons om bij onszelf te blijven. En die kracht te vinden, die verbinding te vinden met onszelf en met onze gevoelens. Met onze ziel, met onze intuïtie. Want dan weten we gewoon wat we gaan doen. En dan staan we heel krachtig. Dan is het gewoon, nee, dit gaan we niet doen. Wij staan voor liefde, we staan voor verbinding. Wij gaan niet mee in deze dwang. We laten ons niet met allerlei dingen, of tenminste gebruiken voor allerlei experimenten. Gaan we niet doen. Wij staan voor hetzelfde. Wij staan voor die hele mooie wereld die wij willen gaan creëren. En wij staan voor verbinding en voor in contact staan met God, met onze ziel, met elkaar. En hier wil ik het graag bij laten. Tot de volgende video. Dag!